Op pad naar de avondklok. Rustig, maar niet doodstil. Het is maandag 26 april. Dit is Zeeland Nu. Meeste coronaboetes vanwege de avondklok. Theatergroep zingt zichzelf moed in. En het regende minder lintjes dit jaar. Goedenavond. Nog 2 dagen en dan geldt er geen avondklok meer en kunnen er 2 personen thuis worden ontvangen in plaats van 1. Naar die versoepeling wordt door veel mensen reikhalzend uitgekeken. Hoewel er ook een groep is die deze regels nooit zo serieus heeft genomen. Het is net 10 uur geweest en niemand mag meer de straat op zonder geldige reden. Wij gaan in dit laatste weekend van de avondklok eens kijken of de Zeeuwen zich nog een beetje aan de coronaregels houden. Wat doe jij hier op straat? Gewoon even rondlopen. En een maat van mij woont in de buurt. Ik dacht van, goed verhaal om te vertellen later. Dat je in de lockdown toch nog een keer buiten bent geweest. Dus als je politie tegenkomt, wat ga je dan doen? Ja, zoals iedereen rende, denk ik. En wat vind je ervan dat de avondklok wordt afgeschaft? Ja, heel fijn, heel fijn. Dan kunnen we eigenlijk gewoon ons eigen ding doen zonder dat we ergens aan hoeven te denken. Goedenavond. Hallo, goedenavond. Wat doe jij nog hier zo laat op straat? Ja, mijn hond uitlaten. Ja, dat mag hè? Ja, dat moet je natuurlijk uit en dat mag natuurlijk nog als enigste om naar buiten te mogen. En kom je veel mensen tegen 's avonds? Nee, mensen die terugkomen van hun werk. Voor de rest politie, soms heen en weer rijden. Maar voor de rest valt wel mee eigenlijk. Moet je niet thuis zitten? Nee, ik heb een kleine afspraak met mijn vrienden. We zitten constant binnen, leren en na school ook. Dus ja, 1 keertje uitzondering kan wel toch? En heb je al een keer een boete gehad? Nee, ik heb nog geen boete gehad, nee. En wat doe jij hier? Ik ben met mijn vrienden een stukje aan het lopen vanavond. En een gezellig feestje, dus dat. En ben je wel eens vaker na de avondklok op straat? Ja, vaak genoeg in de weekenden vooral. En heb je al een keer een boete gehad? 1 keer. Dus, maar verdeeld over de aantal keren dat ik door de avondklok ben gegaan, is dat niks, zeg maar. Ik hoor hier muziek, het klinkt gezellig, dus ik ga eens eventjes kijken of hier mensen een feestje houden. Hallo! Hey! Hallo! Wat is er hier aan de hand? Nou, na al dat gezeik met corona moeten we toch even, ja, weet je, weer even los kunnen gaan. En geen politie nog aan de deur gehad? Nee, echt, nou we zijn al de hele avond aan het feesten, echt al 6 uur lang, minimaal. Nog geen politie gezien, dus kom gezellig langs, neem een biertje. En aangeschoven is Mercy Kamermans. Mercy, ja, sommige jongeren lijken het wel gewoon een leuk kat-en-muisspelletje te vinden. Hoe denkt de politie er zo over? Ja, dat weet ik natuurlijk niet precies. Maar ik denk dat ze het ook wel een beetje zat zijn met die avondklok. Er worden elke week cijfers bekendgemaakt van het aantal boetes dat is uitgedeeld voor overtredingen van die avondklok. Afgelopen weken waren dat er steeds zo rond de 6000 landelijk. En afgelopen week waren dat er ineens 5000. En ik denk niet dat dat komt omdat er minder mensen op straat waren. Nee, in tegenstelling wellicht. Is er ook bekend hoeveel boetes er nou specifiek in Zeeland zijn uitgedeeld? Ja, de politie heeft jaarcijfers gegeven van maart 2020 tot en met maart 2021. En daaruit blijkt dat er ongeveer 2000 boetes zijn uitgedeeld in Zeeland. Er zijn een paar gemeenten die er echt wel uitspringen. Dat zijn Vlissingen, Terneuzen en Goes. Daar zijn de meeste boetes uitgedeeld. Er waren ook een aantal gemeenten waar het rustig was. En dat waren Tolen, Veren en Noord-Beveland. Ja, het is ook wel logisch natuurlijk Noord-Beveland, maar 7 boetes. Daar wonen natuurlijk ook wel een stuk minder mensen. Ja, het is natuurlijk ook nog een tussenstand, want de politie heeft nog tot woensdagmorgen 4:30 een boetes uit te delen. Dan loopt die avondklok af. Ja, ze hebben nog even. Oké, Mercy Kamermans, dankjewel. Na een record aan lintjes vorig jaar zijn er dit jaar beduidend minder Zeeuwse lintjes uitgereikt, namelijk 74. Het laagste aantal in 10 jaar tijd. In Oostkapelle kreeg Leo Franke een lintje uitgereikt. Franke zit al jaren bij de Oranje Vereniging, is speaker bij de voetbal en zet zich in voor de motocross in Zeeland. Ik was aan het thuiswerken, maar de wifi viel net weg. En toen werd er gebeld en ik was 2 dingen tegelijk aan het doen, maar ik hoorde de stem van de burgemeester op de achtergrond. En ik denk, oké. Ik zei een kwartier terug tegen mijn vrouw, hey, het is vandaag lintjesregen en toen ging het leven verder. Dus ik moet er nog even aan wennen. Frankes buurman heeft hem aangemeld voor het lintje. Hoezo heeft hij nog nooit een lintje gehad? Die man die doet net zo lang mee, is voorzitter geweest van de motocross. Die had er al lang een moeten hebben, dus vandaar, ik heb het opgezet.
En hoe vond u zijn reactie? Ja, fantastisch. Typisch Leo. Geweldig. Lekker in zijn eigen klofje. Niks, geen poespas. Gewoon zo Leo is. Fantastisch. En dan was er nog een lintje met een Zeeuws tintje. Die van Edward Nieuwenhuis, hoogleraar bij de UCR in Middelburg. Hij kreeg in Rotterdam de hoge onderscheiding Ridder in de Orde van de Nederlandse Leeuw voor zijn grote verdiensten in de kindergeneeskunde. 6 Zeeuwse treinstations worden opgefrist. De stations die worden aangepakt zijn die van Goes, Arnhem-Muiden, Kruiningen-Ierseke, Soeburg en Vlissingen. De huidige banken, prullenbakken en abris worden vervangen door nieuwe exemplaren. In Vlissingen zit de klus er al op. Verder hebben we staantafels gemaakt in de stationshal. Dat hadden wij gezien in Zwitserland. Daar hebben we een studiereis gemaakt. En dat vonden wij zo'n mooi product daar en ook uniek voor Nederland. Al het nieuwe meubilair is volgens ProRail hufterproof en moet tientallen jaren meegaan. Goed zo. Deze nieuwe zwaaistenen liggen nu op 5 plekken in Nieuwerkerk. Ze sporen mensen aan om even te zwaaien, naar bijvoorbeeld iemand achter het raam. De 10-jarige Rutger bedacht dit initiatief vorig jaar en bracht toen al deze handjes aan. Maar ze vervagen en worden daarom vervangen door echte stoeptegels. Nou, dat vind ik wel gaaf, gewoon omdat het een beetje hier al mijn ideetje was. De plekken om te zwaaien zijn al sinds juli een succes. Ja, ze hebben me niet vergeten hoor. Echt niet. Nee. Nee, als de school nu komt ook hoor, dan blijven ze staan. Wij zwaaien ook terug naar de mensen die hier lopen, ja. Nou, ze niet zwaaien, dan begin ik zelf te praten. Dit zijn de eerste Zeeuwse stenen. Landelijk liggen er al ruim 300. Afstand houden, geen handen schudden en zeker niet zomaar iemand knuffelen. Het zijn maatregelen die voor cliënten in de gehandicaptenzorg wat lastiger zijn te begrijpen. Maar theatergroep Duinaert van zorginstelling Cirelo zit niet bij de pakken neer en maakte een lied vol hoop. 1, 2, 3, 4. Ze houden de moed erin, maar de leden van theatergroep Duinaert hebben een zwaar jaar achter de rug. Ik vond het moeilijk om thuis te zitten. Want de muur komt dan gelijk op je af en je mag nergens naartoe. Nou, ze is zo niet zoveel fijn. En ik wil sowieso maximaal naar mijn oma. Ze is wat ouder. Daar wil ik ook wel eens naartoe gaan. Als ik weer alles eens kon doen. Ze mogen al een jaar lang niemand omhelzen. Niet hun begeleiders, niet hun ouders. Wouter heeft ook zijn vriend een jaar moeten missen. Die zit in Goes, ook op een woning bij andere jongens. En die heb ik sinds een jaar lang niet meer kunnen zien. Ja, wel via telefoon of zo. Als ik weer alles eens kon doen. Dan geef ik een feest met veel muziek. Geen optredens meer en samen repeteren komt tot voor kort ook niet. Het lied hebben ze noodgedwongen gecomponeerd en geschreven via Zoom. We kunnen wel negatief zijn, maar we kunnen ook de positieve kant ervan zien. Denk, als je alles weer mag, kan je lekker weer feesten doen. Lekker weer gezellig doen. Eigenlijk vind ik dat eigenlijk een strijdlied is. Een lied voor mensen die een beetje in de put zitten. Dat het toch een beetje laat zien dat we, als corona weg is, dat we eigenlijk weer alles mogen doen. Yes! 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 Het was een zonnige dag met blauwe lucht, maar dat heeft u zelf denk ik ook wel gemerkt. Verder werd het bij een noordelijke wind toch nog zo'n 14 graden. Morgen, Koningsdag, een tikkeltje warmer met in de middag nog wat sluierbewolking. En op onze site en in de app vindt u ook nog een verhaal met babynieuws. Want in natuurgebied Het Zwin is het eerste ooievaarsjong van het jaar geboren. Het is 12 centimeter groot, weegt 70 gram. Maar of het nou een mannetje of een vrouwtje is nog onbekend. Want zowel vader als moeder ooievaar zijn nogal beschermend. En of er nou nog meer ooievaarbaby's volgen en of het kuiken nou geplet is of niet, leest u en ziet u online, want daar staan ook nog meer beelden van het jong. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Tijd voor Oranje Bitter en tot morgen.